naar het geluk, ik heb al overal gezocht. Ik zoek met dag en nacht een ongeluk, is het geluk soms uitverkocht. Ophouden met dat gesaggerijn de hele dag, jongen. Dat is toch geen werken voor mij? Ja, saggerijn? Ja, ongelukkig zijn je bedoelen. En als jij een beetje gevoel had, dan was jij het ook. Oh ja, meneer is ongelukkig. Nou, je hebt mensen die worden al gelukkig van de aanblik van een simpele bosbloemen. Ja. Hier. Hè? Of schuilt er voor jou misschien geluk in de aanblik van een kind? Zoek het geluk in de oogopslag van een kind, Harry. Hè? Ook al niet. Poëzie is aan jou dus niet besteed. Nou, een surfplankton. Hier, half Nederland vindt zijn geluk op het water. Hier, alsjeblieft. Een surfplank. En, ben je al gelukkig? Niet van de ijle orgelklanken op een herfstige dag, Harry? Hè? Geluk, er is nog geen surfplank of een draaiorgel, man. Het geluk, er is voor mij een gevoel van, dat kun je niet vinden. Maar je moet wel zoeken natuurlijk, hè? Hier staat het symbool voor geluk in Nederland, de caravan. Ik heb bedacht, jij gaat er eens 2 weken helemaal uit. Stap maar in en ik zou zeggen, goeie reis. Ja, je moet wel die steunen uitklappen natuurlijk. Maar wat een paleisje van geluk, Harry. Kijk, eigen keukenlaadjes, keukenkastje, ijskastje. En wat is nu de essentie van geluk? Vrijheid. Dus... eigen gaspietjes, eigen water, eigen bedje. Ga eens lekker liggen in je bedje van geluk, Harry. Oh, wat ligt die daar lekker. Zo, kom maar weer omhoog. Hey, kan je even helpen? Ja, hang hem er maar aan. Ja, duwen. Ja, ja. Yo. Prettige vakantie, hè? Ja, kom maar! Kom maar! Ga links, hè? Ja! Kom maar! Hey, maak hem even los, dan draai ik de auto. Ja! Oké. Hij zit hier een beetje, je bent er helemaal klaar voor. Ik zou zeggen, goede reis en veel geluk, hè! En? Gelukkig? Ja, volgens. Ja, dat is toch gek, man. Kun je dat vragen, man? In het algemeen zijn mensen met een caravan. Die zijn echt heel erg gelukkig, weet je dat? Ja, die reizen maar door Europa.